Opnieuw crisisberaad binnen het CDA. Morgen praat de top van de fractie met alle regionale voorzitters over de toekomst van de eens zo machtige partij. Aanleiding is de mokerslag bij de Provinciale Statenverkiezingen afgelopen woensdag. Het CDA leed daar een flinke nederlaag. Bij het crisisberaad liggen cruciale vragen op tafel. Moet bijvoorbeeld het CDA in het kabinet blijven en kan Wopke Hoekstra partijleider blijven? IJsseldermargraten is van oudsher zo'n CDA-gemeente in Limburg. 4 jaar geleden stemde ruim 25% op het CDA. Nu was dat ruim de helft minder, met 11,5%. Het is wel altijd mijn partij geweest. Maar ja, ik vind nu, dit moet ook een kans krijgen. Hè? Ja, ik ben dus bij je CDA het ganse leven geweest. Het is een bestuurderspartij geworden. Gezet van het CDA naar de BBB gegaan. Ja. En waarom? Omdat ik vind dat de boeren ook moeten bestaan en nog een stikstof en allemaal. Is er nog een kans dat je ooit naar het CDA terug... Nee, geen kans. Kansloos. Kansloos. Dus de partij kan zich beter opdoeken. Ja. Opzouten er dan mee. Wie met de tijd met gewoon, denk ik ook. Ja, wat staat het CDA nog voor tegenwoordig? Dat is nu net wat ik bedoel. Duidelijkheid. Ja, daar hebben ze ons niet opgelet, denk ik. Welke hebben ze net opgelet? De trein gemist. De trein gemist. Ons hebben ze de trein gemist. En is de trein nog wel te horen, denkt je, in de toekomst? Als ze hier al raden kennen. Goedenavond, meneer Bovens. U bent CDA-lijsttrekker voor de Eerste Kamerverkiezingen, natuurlijk ook oud-gouverneur. U zat de afgelopen dagen vanuit die Eerste Kamerrol in Den Haag. CDA'ers die daar rond die gesprekken rondliepen en erbij zaten, die voelen woede en teleurstelling. Welke emotie overheerst bij u? Nou, in ieder geval wel die teleurstelling en die pijn. Dat is zeker zo. Want het zijn gewoon hele slechte uitslagen voor het CDA in deze verkiezingen geweest. Dus ja, die gevoelens die deel ik. Ja, zeker. Waar ligt het aan, denkt u? Ja, dat is een goede vraag. Je moet met name even kijken, wanneer zijn wij onze kiezers verloren? En als je afstand naar de cijfers kijkt, is dat eigenlijk al 2 jaar geleden gebeurd. Toen de landelijke verkiezingen waren. Want dit waren ook landelijke verkiezingen, laten we eerlijk wezen. Ik denk niet... Dat heeft u eerder gezegd. Het gaat om stem Rutte weg en niet om in Limburg de thema's. We zijn er niet in geslaagd om er provinciale campagnes van te maken in de 12 BBB provincies. wel, zou je kunnen zeggen. Ja, maar ook dat waren wel landelijke thema's, zoals stikstof, woningbouw, klimaat enzovoort. Dus we zijn, het lokale of regionale verschil hebben we niet zo kunnen maken zoals we dat anders hebben kunnen doen. Eigenlijk, deze trend is 2 jaar geleden ingezet. Ja, als je naar de cijfers kijkt van de laatste verkiezingen van 2021, dan zie je dat het kabinet een dikke middelvinger van het land gekregen heeft. De VVD is gehalveerd, D66 is gehalveerd. Wij hebben in Limburg 1,8% verloren. We hebben ook een klap gekregen. 1,8%, maar u bent van 9 naar 5 zetels gegaan. Ja, maar dat snap ik niet helemaal. Dat zijn meer procenten. Ja, maar goed, dan gaan we in. Dat is van 2019, dus de vorige statenverkiezing. Maar als je het met de landelijke verkiezing bekijkt, dus toen het kabinet aangetreden is. En daar hebben we daarna natuurlijk nog een discussie rond Pieter Omtzigt gehad. We hebben een aantal crisissen in het land gehad. Dus er is een flinke klap uitgedeeld aan het kabinet. Dus de vraag is, wanneer is dat gebeurd? Wanneer zijn we onze kiezers kwijtgeraakt? En er was nu wel een alternatief voor heel veel van onze kiezers in de vorm van de BBB. Ja, als je Provinciale Statenverkiezingen vergelijkt van nu en 2019, dan is de partij bijna gehalveerd, het CDA. Ja, dan zijn wij zeker dan zijn we de helft kwijt. Maar die helft zijn we al kwijtgeraakt in de eerste 2 jaar van die zittingsperiode. Ja. En we hebben dat is minstens zo erg, hè, dus dat maakt het helemaal niet minder pijnlijk. Dat betekent dat wij dus niet hebben kunnen terugwinnen wat we in 2 jaar tijd verloren hebben. En daar moet je naar kijken. Ja, waarom is ons dat niet gelukt? Veel kritische CDA'ers die zeggen eigenlijk, je moet alles op alles zetten om die Omtzigt terug te halen naar het CDA. Want op eigen kop gaat hij dadelijk meer zetels krijgen dan de hele christendemocratisch appel. Nou ja, hij is natuurlijk gewoon christendemocraat, want hij is gekozen in de Tweede Kamer op het programma van het CDA. Ik had hem toevallig zaterdag nog aan de lijn. Ik weet niet of hij dat is zijn beslissing. Dus, en we gaan kijken of hij dat gaat doen. Hij zegt het boek is gesloten. Hij zegt het boek gesloten is. Als je een paar aatjes over de bol geeft. Ja, goed. Maar dat heb je dan te accepteren. Als dat boek gesloten is, dan kun je wel hopen dat hij terugkomt. Van belang is dus dat wij leren van de uitspraak van deze kiezer. En dat we daar conclusies aan verbinden van hoe dat betekent in onze opstelling en het Haagse. En ook de opstelling in het provinciehuis. Een belangrijk dossier daarbij is natuurlijk die stikstofopgave. Ja. Die leiden al langer tot verhitte discussies binnen het kabinet. Laten we even kijken naar gedeputeerde van Torenburg gisteren bij WNL op zondag. We gaan het ook in de provincies gewoon niet doen. We gaan het gewoon niet doen? Nee, onze statenleden, ook in Limburg, hebben gewoon heel duidelijk gezegd, wij willen nu beginnen, we willen die discussie niet. En volgens mij, als we dit land een beetje bestuurbaar willen houden, dan moeten we echt serieus stoppen, ook in al die collegeonderhandelingen, met dat geklets over wat gaan we aan het eind doen.
maar het gepraat over wat gaan we vandaag doen. Maar het CDA heeft besloten om in de provincies, als ik u goed beluister, niet mee te gaan met het kabinetsbeleid. Maar het zijn de statenleden ook zelf geweest. Dat hoeft ook niet, hè? Het zijn de colleges in Limburg ook geweest. Ja, aan de andere kant, meneer Bovens, houdt coalitiepartner D66 in Den Haag vast aan de gemaakte afspraken. Wat zegt dat? Nou ja, goed, wij zeggen al als CDA sinds de zomer, het grote interview van Wopke Hoekstra, dat het jaartal 2030 niet heilig is. Er ligt op dit moment een wet waarin 2035 staat en dan wordt gediscussieerd of dat sneller moet of niet. En in die versnelling gaat het erom van hoe heilig is dan dat getal of wil je duidelijkheid over de maatregelen. Ik heb zelf ook bij WNL gezeten 3 weken geleden en eigenlijk hetzelfde gezegd. Zolang wij niet weten met welke instrumenten je dit beleid kunt gaan uitvoeren als provincies, wordt het enorm lastig om te spreken over jaartallen. We moeten gewoon morgen beginnen. Maar er zijn nog heel veel dingen niet duidelijk. Dus ja, daar is geen verandering in gekomen in dat punt. Het CDA... niet bij het CDA, maar ook niet bij D66. Die houdt vast aan die harde afspraken. En daar heeft u dus een punt. Dat betekent dat je dus in je opstelling als CDA... Dat is een kleine uitdaging binnen het kabinet zelf uitgedrukt. En dat hebben we afgelopen vrijdag denk ik al gezien. Als je op het Binnenhof rondliep. Dat het CDA natuurlijk gewoon nu wel strepen moet trekken, ook in een kabinet. En ook gewoon de dingen die wij zeggen ook moeten doen. Dat is een beetje wat je hoort op straat, is van, ja, het CDA zegt de goede dingen, maar we geloven het CDA niet. Dus de vraag is of je andere dingen moet gaan zeggen. Nee, je moet gewoon andere dingen gaan doen. Maar moet het CDA daarin, denkt u, tot het uiterste gaan? En met het uiterste bedoel ik eventueel terugtrekken uit het kabinet? Het gaat erom dat je je doelen wil bereiken. En zolang je die nog via het kabinet kunt bereiken, zit je gewoon in het kabinet. En het is niet interessant om te gaan spelen over kabinetscrisis en dergelijke. Want dat kan nooit een doel zijn. Je moet doen wat je zegt. Doen wat je zegt. En dan strookt dat niet met de kabinetsafspraken. En dat betekent dus als nu de onderhandelingen starten in het kabinet over stikstof, het gaat ook over woningbouw, het gaat over asiel, het gaat over heel veel crisissen die spelen, dan zul je je CDA-geluid, zodat je dat in de Tweede Kamer laat horen, dat zul je ook in het kabinet moeten verdedigen. Ja, want er zijn namelijk kritische CDA's die zeggen we moeten echt uit dat kabinet, want we kunnen nu nog aan damage control doen. De blijven maakt het dadelijk nog erger richting volgende verkiezingen. Dat kan een conclusie zijn als je een tijdje in dat kabinet, als het dan niet zou lukken, dan kan zoiets een conclusie zijn, maar dat kan nooit de doelstelling zijn. En het kan ook nooit de doelstelling zijn om nu, want het ergste zijn wat nu zou kunnen gebeuren, is dat je als CDA weer eens een aantal maanden met elkaar gaat praten over wie zou dat allemaal moeten gaan doen, een leiderschapsdiscussie gaat starten. Dus eigenlijk laten we eerst eens de komende maanden kijken hoe we Laten we nou leren van de uitslag van deze verkiezingen hebben laten zien en laten we gewoon eens gaan doen wat we al zeggen. Het verhaal wat iedereen zegt dat goed is, het verhaal wat voor een deel door andere partijen ook eens wordt overgenomen, laten we dan ook gewoon dat verhaal als zodanig gaan uitvoeren. Ja, want dat is eigenlijk het cruwe. Het programma van de BBB wijkt geen eens veel af van uw programma. Alleen krijgen ze het kennelijk beter verkocht. En het zal de vraag worden natuurlijk hoe dat straks in het programma ook in het gouvernement zal zijn. Ik moet erbij zeggen, dat hangt ook van personen af. Er zijn heel veel liberalen overgestapt naar de BBB. Betekent dat we dadelijk een neoliberaal beleid bij de BBB krijgen? Of krijgen we een christendemocratisch verhaal? Krijgen we een middenverhaal? Of krijgen we een rechtsverhaal? Dat zal allemaal uit die onderhandelingen moeten gaan blijken. En daar ben ik zeer benieuwd wat de informateur Jan Schrijen straks te vertellen heeft. Ja, in het provinciehuis moet inderdaad een nieuwe coalitie worden gevormd. De BBB die kreeg ruim 86.000 stemmen in onze provincie, goed voor 10 zetels. En die heeft dus het voortouw bij die gesprekken. Politiek zwaargewicht Jan Schrijen die is dus aangesteld als verkenner. Theo Bovens zei het al, we gaan naar het provinciehuis, naar Jos van den Broek. Jos, oud-gedeputeerde, oud-dijkgraaf en oud-burgemeester Schrijen. Is hij al begonnen? Nee, Fabienne, hij is nog niet begonnen. Je kunt zeggen de voorverkenningsfase is begonnen. De BBB als grote winnaar heeft alle partijen vandaag en morgen uitgenodigd voor een kennismakingsgesprek van een half uur, 3 kwartier. Ja, en pas aan het einde van de week, waarschijnlijk vrijdag, zal Jan Schrijen, politiek zwaargewicht, er nog eens een keer dunnetjes over doen op zijn manier. Concreet, Jos? Nou ja, waar het om gaat is natuurlijk dat Schrijen dadelijk een stabiele coalitie moet zoeken. Een stabiele coalitie, ja, hoe ziet die er dan uit? Die recht doet aan de verkiezingsuitslag. Een stabiele coalitie is eigenlijk een coalitie die kan bogen op een ruime meerderheid. En waar je ook niet al te veel partijen bij nodig hebt. Ja, wat dan natuurlijk al een paar keer rondzinkt, is toch een soort coalitie tussen het CDA, VVD, PVV en de BBB. Dan kom je op 26 zetels uit. Ja, dat zou natuurlijk wel mooi zijn. Dan heb je ook niet al te veel partijen nodig. Alleen de grote vraag is natuurlijk, ja, hoe gaat het CDA zich opstellen? Wil het CDA na die verpletterende nederlaag van de vorige week meedoen? Of zeggen ze, ons past bescheidenheid en wij gaan aan de zijlijn wachten en laten de rest het dit keer maar doen? Jos, dankjewel.
Meneer Bovens, als CDA-corrivee, wat zou u de Limburgse fractie adviseren? Ja, ze moeten het zelf beslissen. Laat dat volstrekt helder zijn. Heel raar, maar dat had ik al verwacht. En even goede vrienden blijven. Ik zou in ieder geval niet de keuze maken naar de PVV. Dat laat me volstrekt helder zijn. Maar als men verantwoordelijkheid kan dragen, moet men dat naar mijn smaak doen. Maar ook weer om je doelen te bereiken. Dus het kan nooit gaan om de macht. Het gaat altijd om wat je met die macht wil doen. Het CDA is altijd een partij die zegt verantwoordelijkheid te willen nemen, ook in moeilijke tijden. Ook in moeilijke tijden. En helaas is dat soms voor kiezers, kan het een reden zijn om niet op je te stemmen. Maar dan nog gaat het erom, we hebben idealen, we hebben uitgangspunten, we hebben een visie, we hebben een sociaal beleid. En je wil dat uitvoeren. En als bestuurder kun je vaak meer bereiken dan dat je in de zijlijn staat. Maar nogmaals, laat dat de fractie in alle wijsheid zelf beslissen. Helder. Morgen crisisberaad in Den Haag. We gaan het ongetwijfeld volgen. Ik ga u nog vaker zien. Dank u wel, meneer Bovens.